In de laatste wedstrijd op het hoogste niveau kunnen Avanti geen potten breken. Zijn Leekster Eagles blijven de Steenzers lang bij, maar in de laatste 10 minuten krijgt Avanti toch nog een dikke nederlaag te verwerken. 8-1. Onvierder Tim Hof neemt na 4 jaar afskiën met verlies en degradatie. Ja, het zit erop. Beetje jammer dat het zo eindigt. Het zijn op zich 3 mooie jaren geweest. In het laatste jaar wat minder. Hoe oors weer de situatie in Ierlien? Doet trainer Jagdiel Singh bij zijn afskiën dit zei. De ploeg die we nu opgebouwd hebben is een hele jonge ploeg. Wat nog jaren met elkaar kan voetballen. Dus als ik de ploeg verlaat op play-off niveau, dus als ze nu plaatsen, dan weet ik dat het de komende jaren goed zit bij Avanti. Als deze jongens allemaal bij elkaar blijven, dan denk ik dat wij over 2 jaar wel landskampioen kunnen worden. Het aanstaande seizoen is voor Avanti League dramatisch verroend. Zowel sportief, financieel als bestuurlijk hadden Steenzers een protte te verwerken. Ja, men hier wel een jaar waarin we een heel protte leerd hebben. We zijn eigenlijk de laatste jaren in vogelvlucht ben we echt van de eerste divisie, eredivisie, topdivisie gaan. En nu komt correct is de rest van Nederland, komt de recessie in. En dat betekent op financieel gebied dat we het vorig jaar al vrij moeilijk hadden. Maar dat dit hier dus echt de nekslag had. De gevolgen wienen grut. Een tal spelers stapten tussentijds op, de resultaten wienen men en degradatie weer net te keren. Ja, uiteindelijk wil je graag in de topdivisie voetballen, wil je partij kunnen bieden. En met een wat volwaardigere groep, completere groep, dan had je betere resultaten kunnen boeken, denk ik. Maar door het noodlot, blessures, ook een aantal jongens die afgehaakt zijn vanwege de perikelen binnen de club. Moet je het toch doen met een uitgedunde selectie. Onvierder Tim Hof speelde 4 jaar voor Avanti. Hij had bij het bestuur bekendmaken dat hij na dit seizoen ophoudt. Nou, het is, voor volgend seizoen is het niet voor elkaar. Dit seizoen was het niet voor elkaar. Dus een te smalle selectie spelers die ermee stopten omdat de reiskosten niet meer vergoed werden. Nou ja, voor volgend jaar is het ook afwachten hoe het komt. Ik zei, ik heb mijn portie nu wel gehad. Ik vind het mooi geweest. Ik ga ergens anders voetballen. De selectie van Avanti zal de takkensseizoen heel oors uitzien. Het bestuur stelt erna oren eerst stellen om spelers die in Steens spelen willen. We hebben nou zijn, we beginnen nou voor de spelers die bij ons voetballen willen. Om de naam Avanti en om het speeltje voetbal. Dus het is net meer zo dat wij met grote bedragen komen dat we zeggen van oké, je kan hier komen te spelen en dan krijg je een bepaald bedrag. Wij gaan nu echt uit van de spelers die om het zeelvoetbal in buis komen. Hier in de regio is genoeg potentieel om weer een mooi team op te zetten. En daar richten we ons nou ook op. Dus met die spelers zijn we bezig en dat lijkt behoorlijk positief. Een trainer zijn, dat ben echt kritisch ontzien van wat is een goede trainer die misschien nog net zo vol ervaring had, maar die wel enthousiast is en die de jonge groep weer helemaal opleiden wil. Zou het in deze fase misschien ook niet beter zijn om eerst 1 stapje terug te doen? Ik denk dat dat heel wijs is. Dat iedereen binnen de club weer even adem kan halen, orde op zaken kan stellen, alles weer even ordenen en dan met een frisse blik richting de toekomst weer. Is het dieptepunt West? Ja, wat ons betreft wel. Ja, wij zeggen echt met positieve gedachten naar de toekomst en wij denken dat volgend seizoen voor ons een stuk makkelijker seizoen wordt.